ik had ook nog een heel leuk nachtje. Want ik wilde die trouwt met een man met een heel lang buk. En elke keer die komt, dan krijg ik weer de kapper uit. Ik zijn van de keer wel even een stuk af. Maar het maakt wel even wennen, maar ik vind het wel mooi. Maar Jelke zelf is er nog net helemaal roeid. Nou, Zaken, wat voest ervan? Nou, ik vind het wel leuk en ik hier een bibliotheek. Oh, oké. En wat doen we nou dan? Hé, een naaierij. Een nijvlag. Een naaiervlag. Zaak helemaal vol. Ja. Oké, wat geven we je de waan? Nou, opa is als dit. Wat voor cadeautje hebben we voor opa Zaken? Een Ajax-puzzel. Nee, maar toers en stickers. Een Ajax-puzzel met toers en stickers. Dat is minder dan de jongens had. Ja? Had Roos nog mee? Draaien doen. Maar er net een tanken, doe hoor. Dan wat ik draaien. Maar doe eens de opa, je me helpen, Tink. Ja. Vet leuk. Ik denk dat opa dit wel leuk vindt. Wat denkst du? Ja. Dus die maar aan even inpakken. Ja. Ik ga af deze bruine pakpapier af van Cars. Zou opa Cars wel leuk vinden? Ik denk dat opa dat wel leuk vindt. Er zit een Donald Duckje in briefbuszaken. Ja. Dat is even shim. Die kist toen wel mooi even lezen. Oeh, maar mem. Dat is wel leuk. En wat hier mem in de bus en wat hier stoel op squallen kregen. Dit boekje En en pistinderkie. Pistinderkie. Let eens even shim. Waar staan we? Dat ben we net. Dat ben we net. Dat ben we net. Dat ben we net. Tomke. We hebben nog net de 4. Ik denk dat het de 4 is. Ja. Zullen we zijn blij zijn? Want ik die heel tijd. Heel vol deze. Tje, master 7 shim. Nog netje in. We zijn drek in. Dit is leuk. En er staat bij U's huishouding. De Frieske familievloggers. Tjits van der Wal wennet mij haar man Jelke en beide ben Zaken en Ildo in Broeksterwoud. Ze is mem en vlogger. Haar tjitsvlog beginnen stevast met de zin een naaierij. Een nieuwe vlog. En soms een stevig akkoord op de gitaar erop ta. Superleuk, hè? Ja. Wat aan het pakje dus voor opa even pakken. En daarna... Oh, Hildo is al met de slingers bezig. En Jis, kijk. Nee. Ja, zilveren die is precies. Hildo, los. Oh, guy, ik heb de hand vol met je bij. Los. Let los, Apie. Mama een hele slinger hier. Oh, jongens. Wat mooi. Ja, leuk, een puppy en een baby. Pak die maar even. Die krijgt net al aan. Jiske, nee. Ik heb bijna op. Jiske, nee. Toe, wegwezen. Mij net. Nee. Nee, doe maar hem niet kleed. Jiske, kom. Ga was naar boeten. Is naar boeten? Kom maar. Kies maar naar boeten. Lekker waar, joh. Kom maar. Zaken die had van de middag nog een inhaalwedstrijd bij Voetbalsquallen Noord. Want toen wist vorig weekend zie ik, hè? En nou mag je dus inhalen. Dus ik ga zien voetbalkleerlijn. Nou ja, voor de rest dan is de dij echt wel haast weer om. Dus dat is de dij een beetje wat we je dwangen. En ik zou zeggen, volg je muus weer en vier net te abonneren. Karspapier, hè? Ja. Maar die krukje wil hier nog even boven op een kastje. Net vallen. Nou net zitten hier. Dan lijst op een snuit. Ja. Nou, maar shit. Ben je klaar? Tadaa! Mooi toch? Nou, Ik heb die. trouwens, je merkt dat mijn stem alweer zo goed als weer om is. Hier krijg ik het soms nog een beetje, maar dat maakt je naam, hè? Komt ook wel heel goed uit, want mijn kwarten gaan we een Christnummer opnemen en nog wat orennummers. Dus dan heb ik mijn stem toch wel nodig. Dus ik ben hem nou nog een beetje aan het sparren. En dan hoop ik dat ik mijn kwarten het Christfest opnemen kan. Daar heb ik wel heel zin in. Nee. Toch wel lekker waar. Ja, mij wordt. Dus ik leer niet, dus dat kan wel. Mij wordt bij haar. Hoi Jiske. Hey. Lietse Dracula. Dus, Ik heb trampoline. dus op de trampolineskat? Bij de camera? Ja, ik kom er aan. Zaak goed in op de trampoline. Dus ja, een Christnummer. Ik hoop dat het al je wat slaagje maakt. En ik ben heel nieuwsgierig. Zat het nou zit, geven er misschien echt wel een clip in maatje in de theatertuin. Dus ja, alleen wel leuke dingen. Ik hou ervan. Ik zal even bij zaken zien. Ah, jongen. Wat is er met die roan aan? Verdorie, hier ik een nieuwe roan gekocht.
En nu is dit zeker weer steken. Wat is dit dan? Kakjes. Zie wat hij die had. Oh, dat rijdt met de meermachine erin, denk ik. Maak maar even met die man praten. Dit komt zo net goed. Verdikken. Oh ja, joh. Maar de meermachine, de krakbidel. Nou, dan zijn we naar de action zaken. Ja, doe nog. Wow! Ik ga nog even een strikker omheen. Die willen we vergeten. Dus nu is het helemaal klaar. En ik had ook nog een heel leuk nachtje. Want ik wil die trouwt met een man met een heel lang buk. Hoe mijn Chris ben je? Hoe mijn Chris ben je? Eerst gaat een Chris ben. Chris kwam betiert het hier zeker. Hoi. Vind je Chris zo leuk? Dat is net de bedoeling is van zaken, jong. Dat is wel mooi, hè? Ik van de week heb een Chrisbal en kapot. Echt weer? Ja, dat zijn leuke voetballetjes. Nou, Chris ben. Maar ik hier het om mijn man en zijn but. En Jelke die komt nog krijg weer de kapper uit. Ik zijn van de keer wel even een stuk af. Maar het maakt wel even wennen, maar ik vind het wel mooi. Maar Jelke zelf is er nog net helemaal roeid, Jelke, hè? Hoi. Hoi. Ik vind het zelf wel mooi. Nou, ik ken net wel waarom, hè? Ah, maar het groeit vanzelf. Door het even. Nou, gezellig, heren. Lukt het, Jelke? Ja, ik best. Rest die wat lillig. Hé, Eske. Van wie weer erin wat jaloers. Ja, wat? Yes, doe even. Jiske. Kon het helpen, toch? Nou, we zijn in Drachten. Zaken is te klaar van jongen. Is er vast heen? We komen er aan, oké? Hilda nog even inladen. Dan gaan we. Nou, ik ben benieuwd, want ik ben als koffietje in het best. Jelke gaat meestal mij. Dus kijk even zien wat de vorderingen binnen. Ik ben benieuwd. We gaan eerst maar een bakje koffie scoren, hè? Ja. Lekker. Is dit een lopveeltje gewoon? Geen koffie. Wiede. Oké, helaas, pindakaas. Ze mij nog even een kwartje. Hij heeft ook nog een actie. Nou ja, die jongens vermijd je gewoon. Ze zou wel losgaan. Wat doe je? Kiekeboe. Hilda. Kiekeboe. Er stond oude hoeren, maar hij. Hallo. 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 Oh, we stoen gaan. Ja, dan maar een mooie. Lekker. Dan maar tutje. Nou, jammer om hem. Bah, jakkie. Ik ben even een blokje om mijn Ildo, want die hier had nog wat van het wachtje. En het is ook een beetje fris, ik ga wel lekker in de bed hier. Wel lekker warm zitten. Is dit leuker? En ondertussen kan ik mooi zien. Mooi om het veel te hebben. Zullen we eens even zien of we zaken vinden kunnen? Ja, kom maar, hup. Gas geven, even. Tempo erin. Niet gas geven, ja. Hé jongen. Maar dan moet je meer tempo maken. Tempo maken, hup, mooi, kom maar. Tempo maken, hup, stap. Stuurt, hè? Een grote stap maken. Ja, kom maar, hup. Ja, oké. Ja, kom maar, jongen. Hup, mooi stap maken. Ja, goed zo, man. Hup, kom maar. Nou, dan kan je jas krijgen. Vol zwet. Lekker. Dat er goed zijn best. Blijven, kom aan, sta aan leving. Ik zie hier even bij. Dus ik ze net al alleen. Nou, zaken, wat voest ervan? Nou, ik vind het leuk en ik hier een partij kiet. Oh, oké. En wat gaan we nou doen? Ja, we gaan even naar de Mac. En wat gaan we snijden doen? Geen idee. Gaan we hier rijden, toch? Ja? Ja, Want dan maak ik wel een wedstrijd. weer een trainingje. Dus, zo zien hoe goed dat er wordt. Vond je het leuk? Dan is het lien.
Ja, dan is die en nou, misschien in maart weg. Ja. Nou, Saak en Jelke ben we weer op. Ik wil al even wat eerder met Ildo naar de auto gaan, want Ildo heeft heel koud. En ik was een beetje. Nou ja, wij gaan nog even wat eten. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je. Oh. En zet een blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet. Als telefoon. Om het een nieuwe vlog.